is dat, Gerard? Nederland, hè? Een dictionnaire français-néerlandais. Ja, vandaan, hè? Néerlandais-français. Gerard, gebruik je dat? Tot met het Nederland, ja. En tot dat is mijn eerste deze. Is dat je eerste dictionnaire? had hem vele gebruikt? Oh, zeker. Ik moet dat dan doen. Die schreven. Nou dan. Gerard, hoe komt dat je geïnteresseerd zit in dat Vlaams of dat Nederlands? Van waar komt die interesse? Worden jouw vader en moeder, klappen ze er ook Vlaams? Vlaams, zeker. Mijn moeder was stilgevallen. Je moeder was van Steen. En mijn vader van Arneken, hè. Samen, Vlaamse. Voor me naar buiten is een rufje, ik kom van Telpen. Ik kom van de dartois artésien, en Vlaamse. Toen mijn vader zegt, en mijn moeder, Paul, wil je een beetje brood geven de kinderen? En ze zegt, en de meisje, Antoinette, veux-tu verser de l'eau aux enfants? Kijk, tu vois, het was altijd de Franse, hè? Ja. En puis, het was een herberg. Was dat een herberg? Een herberg tussen, hè? En ik was kind, de meisje, quand was een belle histoire, hè? Een liedje Polisson. Ze klapt le Vlaamse, hè? Om de jongen niet te horen, hè? Is het waar? En toen me dire, ils ont du plaisir en flamand, hè? Is het waar? En waar was dat café? Waar was die herberg? En Arneken, hè? In Arnhem. En wat was de naam van die herberg? Dat is een lang. God, dat is een lang. Het Café du Commerce, prijs. Ja? Het was Café Bernardine, hè? Mooi. En het Petram was ook Café Bernardine, hè? Ja. Ouais. C'est veel de commerce, hè, met goed. Vroeger was dat zo, hè. In Volkrinkhoven is er nog zo in. Ja, Kan je in Volkrinkhoven is er nog een herberg en een café. Ga ik een santé doen? Santé, Gerard. Het is goed bier, weet je, het bier van Sint-Westerkappel. Ja, dat is goed bier. Dat is goed bier. Nu, Gerard. Hoe komt dat dat hier nog zo goed Vlaams kunt? Ik kan niet veel Vlaams, ik kan dat niet zijn. Ik moet dat niet zijn. Ik heb Vlaams en liedje te goed. Ik kan niet een conferentie de presse doen, ook, hè. Nee, maar ik zie hier op je tafel, Gerard, op je tafel ligt een druivelaar hier. Ja, maar dat is Nederland, hè. Dus dat is Nederland. Ja. En kan je dat lezen? We kunnen een liedje Nederland leren. Ik kan dat vragen aan Cyril. En Cyril, het was ook Vlaams te leren, hè, maar het was met de methoden, hè. Met dat kan ik ook dat leren met assimil. Ja, Methode. een methode. Nu, Gerard, waar zie je ter wereld uitkomen? Arnek. In Arnhem. En wat kan je dan van stil? Berno. Waar? Berno, en puis ik kan ook een liedje rondlopen met een wagen en zo'n magazijn, hè. Voor de markten. Voor de markten. Rond. Rond bij de meisjes. Tussen dopjes, zo. Tot dan nog. Is dat waar? En ik sausjes om met u kennen. Is dat? Ja? En je ziet hem goed. En zien niet. Hoe oud zie je, Gerard? 87. 87. En je bent hier in Hassan alleen, hè? Ja, heel mooi.
Maar je klapt eigenlijk Maar wel. ik heb veel vrienden, ik kan ook een beetje helpen van een fromage, nee, die komen 1 keer de week. Ah, die een beetje komt En kus. om een beetje keuze. Ja, voor het menage een beetje te doen. Dan komen ze ook wel leren, hè. Ja. Nu Gerard, je vrouwmeis. Ja. Klapt ze ook Vlaamsje? Ah, mijn vrouw, zeg maar. En hij is opgewekt, en hij is opgekwet en was in Vlaams. Je vrouwen van wat was het? Sterne. Van waar? Sterne. Van Stenen. Dus de bergen, hè, bergen. Mooi, als was van Stenen. En ze klapte hoe Vlaams. Ah, je zegt, oh, beter niet, hè. Dus, Beter weg, hè. Zo, doen, hè. dus binnen Roeders was het Vlaamsje. In Bergens. Quand elle parlait à ses parents, ze klapte in zijn noorden, altijd in Vlaams. Mooi. Toen ik debuut was, nee, maar toen ze klappen Frans, nee. Maar toen ze was alleen met zijn noorden, ze klapte dus Vlaams. En waar ze hier naar school geweest? Waar ze hier naar school geweest? En scholen, Ja, waren ze hier? als boek. Ze hier naar Oslo? En eerste school, nee, in het dorpje, nee. In de kleine school. Ik heb school in het dorpje. En toen was in school tot 14, Ja. 14, hè, 14, hè. Ja, 14. Hè. En toen heb je voor piano geleerd. Voor piano. Mijn vader was dood, nee. Ja. En dan toen ook een beetje met mijn moeder is, die was bijna dood. Maar bon, het zijn twee. Santé, hè. Vroeger in school moest je er Vlaams klappen in school. Nee, zeker niet. Nee, je moet niet, je moest niet, weet je moest niet. Nee? Nee. En wat gebeurt er toen hij Vlaams klapte? En je was in een hoek gezet, hè, met je hand op je boek, daarop, hè. Ja? Ja. In school was dat En monsieur, en is schrijven doen, hè. Je moest schrijven. Ik moet niet Vlaams, ik moet niet parler Flamand. Maar niet Flamand, hè. Pas de parler Flamand. Pas parler Flamand. Je moest dat schrijven. Ah, maar. En worden er nog hangere pinisjes? Ah, ik weet niet, nou, ben nog maar, het was niet veel, het was misschien een recreation, hè, een recreation, die kinderen, die Vlaamse klappen, ze klapten Vlaams in dus. En toen zouden ze me niet, hè, maar toen, dat was wat, je me zeggen, maak me gehad, nee, alsjeblieft op, of zo, zeg, Ja. maar dat is zo. Is het waar? En toen Vlaams was En Vlaamse talen. ouais. Wat vind je daarvan? Ik vind de Vlaamse, het is een schone taal, met vele images, nee, Vele woorden vele woorden die en ook spreekwoorden. ouais. En vind je dat een schone taal, het Vlaams? Goed, man, ja. Maar het is niet, het is jammer, het is niet een taal die nou is vehiculeren, nee, het is niet Het is niet nog geklapt hier. Hè? je ziet wel, ik vind het niet meer woorden, hè, om Vlaamse klap. Je ziet wel, ik vind niet meer woorden Ja. om te klappen. Hè. Omdat niet veel in Het Vlaams. is een mix, hè, het is een mix. Hè. Maar ook omdat niet veel in Vlaams niet meer klapt. Ja. Met wie heb je nog de keuren voor Vlaams te klappen? Hier in Steenvoort. Je klapt hier bekend in Vlaams. Nee, niemand. Nee? Best die wurf dat zet hem aan met neer. Ben zeker geslapen. Ja. Ze hebben niet bij, maar Ik heb ook een liedje Vlaams nog Engels geleerd. ja. Maar ik kan een liedje heel. Maar altijd een liedje, niet genoeg om te. Je kunt een goede conversatie voeren. Hè. We klappen dan met elkaar. Hè. Weer. Het is een nummer. Je ziet een check man, hè? Ja, maar je kunt je toch een conversatie volgen. Het zijn er niet velen die dat nog kunnen in Frankrijk. Hè. Nee. Zo'n goede conversatie. Maar je verstaat alles wat ik zeg. Ja, zeker. Allee? Maar ik kan niet de antwoorden, ik kan niet de antwoorden in Vlaams. Ja, je moet Dan kun je moet zoeken naar je je woorden, omdat je het niet gewoon bent Ja, van te ja, klappen. ja. Hè. Allee?
Ken je pastor Eyman? En man, ja, Jacques. Jacques Eyman, ken nee? Ah ja, het is een Vlaamse, hè? Dat is een Vlaamse, hij klopt ook Vlaams, hè? Ah oui, zeg. Hoe is het met- Hoe Vlaamse? Hoe is het met hem? Nee, dus gezondheid en is gevallen, hè? Is het waar? Pijs, hè? Weet nog Waar bleef u nu? Waar bleef u nu? Waar bleef je nu? Waar hier de pastor voor een man? en Dinken en Bambeke ben? En Bambeek, nou Bambeek. Is het toch? En nee, nou, we zijn in een rusthuis, nou. Is het nog niet? Ik weet het niet. Ik weet het niet. Zat in een rusthuis? Ik weet het niet. Een rusthuis, Gerard, dat is ook een schoon Nederlands woord, hè? Rusthuis? Rusthuis. Hoe zegt Vlaamse rusthuis? En hoe de man is. En hoe de man is. Uit Vlaamse, hoe de man is. Het is beter, hoe de man is. Rusthuis ook. Rust. Dus, hè? Zeg ik, maar hoe de man is, dat is nog beter. Ja, het is nou... Het is meer imagineren, hè? Imagineren. Zijn ze rikker. De Vlaamse taal is rikker. Ah, zeker, zeker. En nee? Ah, zeker, zeker. En nee? Het is waar. Oh, hè. Zeg meneer Beert, ik zie blij dat je me ontvangen hebt, dat je me binnengelaten hebt. En dat mijn liedje kan klappen. Is het goed? Dat is goed. Je moet altijd komen, je moet altijd komen. Ja. Bedankt Want meneer. ik vraag Ja. bij de wuf, ne? Je gaat je coördonnées laten, hè? Ja, ja. Zie, coördonnées. Coördinaten, dat is Nederlands. Coördineren in het Frans. Bij de Nederlanden is het gemakkelijk te leren. Is het gemakkelijk? Makkelijk dan de Vlaams, nee. Is het waar? Vlaams is moeilijk. Geen Vlaams, geen boekje Vlaams, nee, maar het is moeilijk. Ja. Voor jou is Nederlands gemakkelijk. Ja, het is zo makkelijk op Nederland. Ah ja. Ja, ja. Hoeveel jongens zeg je, meneer Beert? Gerard? Ik? Ja, hoeveel jongens zeg je? Vijf. Wuf. 5 is Nederlands. Oui, maar Hoeveel wuf, is dat het? is... Vijf? Zie je wel? Het is niet een hoek aan hand voor jou, hè? Doe het. Maar Maar nee. ik wil ook Nederlands spreken met u, hè? Hè? Hebt 5 kinderen, hè? En is er een van die kinderen die Nederlands of Vlaams spreekt? Nee, we kennen lang met Cyril, hè? En Cyril zegt, maar je moet Nederland leren, hè? Ja. Maar ik leer nu zo, hè? Maar nu niet, hè? Met de posten, hè? Televisie. Hè? Kijk je naar de Belgische televisie? Ah, nee. Nee, of de Nederlandse televisie? Nee, bij nee, ik gezien niet werden. Het is Het is een liedje om betaald. dat met tanden. Het is... Met de leven, hè? Auto, hè? 100 jaar, ja. Ik ben je maar al. Voilà, dat maar. Ik heb er genoeg. Ik denk het.